Wil jij weten hoe je deze heerlijke exotische pandancake kunt maken? Ik laat het je vandaag zien. Je hebt daarvoor nodig 4 eieren, 150 gram fijne kristalsuiker, een theelepeltje bakpoeder, 150 gram patentbloem, 2 eetlepels pandanpoeder, een snufje zout en 100 ml kokosmelk. We beginnen als eerste met de keukenmachine en de eieren. De eieren die gaan we 3 minuten op de hoogste stand luchtig kloppen samen met de fijne kristalsuiker. 3 minuten. Pompidompiedom. Zeef nodig, want we gaan alle droge ingrediënten die gaan we erin zeven. Dit is pandanpoeder, gemaakt van gedroogde planten en dan fijn gemalen in poedervorm. En dan gaan we zeven. Zeef, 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 zeef. Snufje zout nog eventueel erbij. Hij begint dan mooi groen te worden. De basis is klaar, nu gaan we de kokosmelk erbij doen. Spatel, spatel, pandan! Bak is meditation. Om het nog lekkerder te maken, doen we een handje amandelschaafsel op de bodem van de bakvorm. En dan kan het beslag erbij. Oh, dit is zo lekker jongens. Hoppakee. Wauw, hier doen we het voor. Deze gaan we een uurtje bakken op 180 graden. Tijd voor een kopje thee. Tadaa! En om het nog helemaal af te maken, doen we er nog een laagje poedersuiker eroverheen. Kijk, nu wordt het echt feestelijk. Kijk eens wat die mooi groen is geworden. De pandancake. Je kunt beter een blauwtje lopen dan een groentje blijven. Ik ben benieuwd wat Pik ervan bakt.